Audio Jungle. Ik ging gisteren mee de tijd van de Tafelstraat nog rappelleren. Het was 1956. De tijd van Litse, kokerellen, rijpen, buksjes springen en van bergenmanneken spelen. Het huis had een duistere gang. Links woonden Ampa Pieters en rechtsonder mijn naam en mijn Mieke en Ampa zus van Rijsselt. Veel woonde boven aan de linkerkant en rechts overal Bekkers. Mam zag immer bij madame Bekkers weg te blijven. Want er was schet met die vrouw. Maar ik zag dat blijkelijk niet zo. Diks moest ik de nummer met poep naar onder brengen en in de jeker kieperen. Dan kreeg ik een paar knepjes van overal Bekkers. Ik vond ze enigszins toch wel bizar als kind zijnde. Bovenop het huis lag een goede zolder, waar ik wel eens rondspookte. En in 1956 met Ampa zus hoe de zoldervenster keek nog een brand ergens was uitgebroken. En ik rappeleer me ook dat ik knijn zat. Die zat in een appelsidenkist achter op de stijweg. En ik met kliezeuken en die biesjes verzorgen. Maar dan, zo rond Kerstmis of Pasen, hongen ze aan de draad op het blijk van een vuilendoen. Dat was het werk van zus. Maar er deed het gelukkig met kunstvaardigheid. Maar ook zo was het leven. Want wij hadden een knieën in het zoer of kaafvlees op de tafel. Ook het heer mijn 3 tam witte ratten met rode huisjes, die in een goede glazen pot had zitten de jeker ingemieterd. Ik was toen een jaar of 7 of 8. En het was Jenke, snotselen lang. Ja, miljarden zus. Maar hij zorgde goed voor Ama, die 10 jaar ouder was en slechte been. Later deed hij de commissies, de was en schelde de heerappelen. Zus was ook nog eens jaloers. Want hij is in de zomer Ama wel eens in het venster lag en de oude grades. Hij deed een paar huizen weien woonden bij haar aan de venster stond. Dan zag zus tegen die hem te klipseren. Boete dat was grades in een communist en zus in een socialist. Wat toen een zwoer belooie betekenis schijnde te hebben. Er waren alle 2 van de goeie. Zus schamde op de katholieke partij. En wie hier een keer gette vuil op had, goede even uit zijn zedeleer met zijn sloef op de televisie. Die hadden ze toen pas. En er was een van die katholieke volkspartijen aan het cijferen over de kerk en eerlijkheid. Dat was hem get te vuil. En dan maakte hem voes en jengde. En het prumke sap leep hem dan langs zijn kin. Zus, de woer socialist. Hoe zien die nog te vinden vandaag de dag? Het was een tijd dat ik een werk was. Als ik niet naar de kerk ging. Ik loop nog liever 20 kilometer per dag naar mijn werk op en neer dan naar de kerk te gaan. Dat was zus van Rijsselt, die ook wel eens een smalle wordt genoemd. Als ik nu af en toe door de straat loop, dan heb ik het gevoel alsof die doet is. De tijd dat ik met mijn rolla en zijn duivelsbende door de straat chasen is voorbij. Ook de tijd dat ik 35 cent bij hen had gepot en mij zo'n klein vierkante slagroommotuurtje kon kopen bij Hermans de Sokkerbekker aan de Pieterstraat. Dat ik daar stiekem ophad op de wc van het huis in de Tafelstraat. Op het snoepwinkeltje bij die oude vrouw in de Witmekerstraat moesten we alle soorten snoepjes krijgen. En wij was niet als kind geen snoep koond. Het winkeltje was duister en de kleine Gries oude madame kwam met zijn goeie heks van achter uit de deur.
Ze verkocht van alles en daar stond de grote glazen potten op de toon met bunnetjes, spinnencup, schroepstijken, bakkersvolk, kwestiestaven, en snipselpapier, kenenknabben en van de Belga kogen. En je weet wat nog meer. Non de jus. Daar lag langs het bad, vanuit de bassin het kanaal naar Klein Ternij een leuk. Dat tussen 1844 en 1850 wordt aangelegd. Het was een van de schoonste plekjes van de stad. Men moest weken voor een autoweg. Hoe men daar 19 treinseizen met begos. Het kanaal wordt opgevuld met kiezelroute Maas. Het betonnen ongemaak het nu Maas Boulevard. En wat kan met een hart van een stad eraan doen? Laat ik mij verzachte voor hem zeggen, pijnlijk. Door in het park was ook een danskioskje. En een kom met vleugel. En ook zat er een eepje. Die met de doetskoop-eepje. Met ook germ opgesloten. Die deks ordinaire handelingen uitvoerde. Je was er nog niet weten kotsmeu. Alles is weg. Vergangen in de tijd dat Maastricht nog leefde. Anders, drummiger. Zo was het gaaslampen leeg. Oh ja. Je weet er vanaf dat bij het pershoes lag de blootbak naar de vorige veldersplaat van het uitslaghoes lang geleden uit 19e eeuw. Wat de lui immer, dat zeker midden jaren 60 blootbak, zijn lieve nummer, ouder onder rug, zal er zich dat woord toch wel kunnen rappelleren. Daar bij de jeker, hoeveel als kinderen wel eens koelikupjes jongen vragen en een porterveenteurntje opkletterde. Hoe ze van zeggen dat de Franciscanen Porterveen door zijn terechtstelling heeft afgewacht en tot heer met anderen hoogverraad pleegde door de Spanjaarden Maastricht laten veroveren. Dat was in 1638, in de tijd van de 80-jarige oorlog. Hij was, zoals al genoemd, een socialist en aardenieren, die niks op had met de kerk. En de geestelijke kon bij hem niet binnen. En zeker niet die van de Sint-Vincentius Stichting, die zogenaamd de armen moesten helpen. Die heette dan een keer, wie zijn de ketel op de oude kakker gingen kijken of er wel vlees en zout goed gemieterd. Alsjeblieft. Dat was in de crisistijd van de jaren 30. Mijn mam zag niks, dat is heel langs de kapel van zijn vrouwtje liep. Altijd zijn padje op de ogen goed. Ook vond er niet ergens merken en de bougie opstoken en de ummer tussen de koleneikjes. En zijn offer tot Jezeke of de zo'n vrouw voor de kinderen en tegen de kleintjes. Mocht hij al ongelooflijk zien, hij respecteerde de lui die zo dacht uitgezonderd aan de kerk en de poos. Er werden ook in de oorlogstijd een Amerikaanse soldaten uit de gang gegooid. Dat was zo. Dan was hij goed vromes. Met zijn kop verdreed wie Herman Harry uit Borgaar met zijn fiets de eentjesvever inreed op een mistige duistere avond en verdronk. Ze wordt geestelijk doorheen, triestig. Een kwakkerleerster en gewoon drinken. Ze kwam bij aan de café en zongen liedjes. Ze woonden toen op een kamertje boven in het huis in de tafel zat. Op een avond had ze weer zijn maan metgenomen en toen was ze in de negerpiot. Zus trappeerde ze in de gang en het was zo duister dat hij alleen maar het ogenwit van de neger zag. De hevel zeurde dat er wegkwam wie zus begon te donderen. Man vertelde me dat zo diks en Pierre keek er dan aan op een manier van kom nu. Wat weet zich dat nu vanaf? Het was toen in Duitsland, zeg man daar. Maar was het dreuvig voorval. Of de keer dat man verhaalde over de avond dat zus met hamer in het park op een bank zat. Toen opeens zich het op zus zijn rug groeide. En zo was het een deken. Zus heeft hem zien wegrennen. Het was een weerwolf. Je wist er soms dat man kaasde. Pierre keek Fina dan aan en zei, kom nu, dat bestaat toch niet? Maar Fina was er wel overtuigd. Die geluisterd nog geen meter, was ze dan.
Ja, Pierre geloofde niet veel. Of we moesten het gezien hebben. Zo kosten ze wel eens moeilijk vechten. Dat was het verschil tussen twee. Mams verdopen van mirakels en was geestig. Terwijl Pierre een ongelooflijke Thomas was.